Nog veel vragen en weinig antwoorden over de 2 dode mensen die gisteren aan het einde van de dag zijn gevonden in een huis in Wemeldingen. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Zijn bacteriën de oplossing tegen PFAS? En Hoek is bijna klaar voor het nieuwe seizoen. Goedenavond. Wat zich precies heeft afgespeeld is nog niet duidelijk. Feit is wel dat er in een huis in Wemeldingen 2 dode mensen zijn gevonden. De politie sluit een ongeluk uit. Volgens buurtbewoners had het echtpaar relatieproblemen. Gistermiddag kwam er een melding bij de politie binnen van een buurtbewoner die de zaak niet helemaal vertrouwde, omdat de vrouw niet op een afspraak zou zijn komen opdagen. Wanneer agenten naar de woning aan het Herdershoefje gaan, wordt al snel duidelijk dat medische hulp niet meer zal baten. Want in het huis vinden agenten de levenloze lichamen van de man en vrouw. En daarop is de politie met een onderzoek gestart. En hier bij mij aangeschoven is Mark Rijk. Ja, Mark, jij was de hele dag in Wemeldingen. De politie sluit een ongeluk dus uit. Wat zijn de scenario's die nu nog op tafel liggen dan? Dat is moord, zelfmoord of een combi van die 2. Nou, bij moord moet je dan natuurlijk denken aan dat het paar dat om het leven is gebracht door iemand anders. Zelfdoding kan natuurlijk ook, dat ze zich beide van het leven hebben beroofd. Of een combi van die 2. En dat zou dus betekenen dat een van de 2 eerst de ander om het leven heeft gebracht en daarna zichzelf om het leven heeft gebracht. Ja, nog veel open eindjes en onduidelijkheden dus. Ja. Hoe heeft de buurt erop gereageerd? Ja, echt geschokt. Buurtbewoners kunnen eigenlijk ook niet geloven dat dat in hun straten is gebeurd. Ja, ik heb vandaag een aantal buurtbewoners gesproken en ze vertellen ook over het koppel dat ze vriendelijk waren. Ze wonen er een jaar of 10 en regelmatig contact hadden ze met buren. En regelmatig een praatje in de straat. Wel vertellen ze dat er relatieproblemen waren. Maar ja, het is nog onduidelijk of dat mogelijk heeft meegespeeld. En ja, de politie kan op dit moment ook niet meer vertellen. En het zal ook waarschijnlijk nog enkele dagen duren voor de duidelijkheid komt. Afwachten dus. Mark, dankjewel. De ontpoldering van de Hedwiegepolder wordt niet uitgesteld. Minister Van der Wal voor Natuur en Stikstof blijft bij haar eerdere beslissing. Vorige week nam de Tweede Kamer opnieuw een motie aan om de werkzaamheden te staken, totdat de gezondheidsrisico's duidelijk zouden zijn voor de omgeving. Maar de minister laat weten dat uitstellen niet kan, omdat de werkzaamheden aan Belgische zijde al ver gevorderd zijn en het water dan via daar de polder al in kan stromen. De Westerschelde-ferry kampte vandaag opnieuw met een storing, waardoor er noodgedwongen een uursdienstregeling werd gevaren. Dit keer was een kapotte startmotor bij de Prinses Maxima de oorzaak. De veerboten kampten de afgelopen maanden vaker met storingen. Volgens directeur Wiljan Vloed zijn de storingen telkens verschillend en gebeuren ze op beide boten, maar is het de laatste tijd wel vaak raak. Ze kunnen mij niet zien of ik heb drank, maar zo is het niet hoor. Eigenlijk nooit. Maar vandaag had de 83-jarige Gerry een goede reden. Ze heeft namelijk haar eigen Gerry van de Gardeplein gekregen in de Stromenwijk in Middelburg. Als moeder van de wijk vond ze dat het plein er moest komen voor mensen die geen balkon hebben. Als je boven woont en je wil hier eens even lekker 's morgens zitten met een boek of weet ik wat. Je iPad, wat je ook veel ziet. Ja toch, maar eens even je terug kan trekken, zo even lekker buiten zitten. Hoe voelt dat dan nu, dat u hier nu zit, zo op uw eigen pleintje? Ja, rijk. Maar dat is wel voor mij de kers op de taart geweest hoor. Nou is het echt genoeg geweest. Nou verzin ik niks meer. U kunt nu met een boekje of de iPad hier in het tuintje gaan zitten. Dat kan ik ook nog doen, ja. Maar ik heb goddank zelf ook nog een fijne tuin. En daar ben ik heel blij mee. Ja. Ik denk dat Max Verstappen hier volgend jaar zijn fans allemaal hier zitten. Maar dit wordt gewoon de Grand Prix Zandvoort 2.0. Aan ambitie geen gebrek bij deze zeepkistenrace bij het Nealenia College in Middelburg. Leerlingen chasen daar gisteren met zelfgebouwde zeepkisten over het plein. Er wordt super geraced. De mensen zijn enthousiast. Papa's en mama's zijn enthousiast. En leerlingen zijn ook eindelijk weer eens enthousiast. Het is echt heel leuk om te doen. En als je elkaar gewoon een beetje aanstuurt, dan is het echt heel leuk om te doen. Ja, ik vond het wel heel even eng. Maar uiteindelijk dacht ik van, ik ga er echt goed voor. Dus ik dacht gewoon van, niet nadenken, gewoon doen. Bacteriën en planten die PFAS uit grond en water halen. Buitenlandse onderzoeken laten zien dat het een manier kan zijn om de vervuiling met de kankerverwekkende stof te verminderen. En dat biedt ook kansen voor Zeeland. Vooral onderzoeken die in Australië en Amerika zijn gedaan, zouden wat op kunnen leveren voor Zeeland. Die laten zien dat er een aanzienlijke reductie van PFAS mogelijk is. Van 16 tot ongeveer 50% laat het onderzoek zien. Wat je ziet is dat die
Met name die planten, die nemen de stoffen op in wortels en in blad en stengel. Maar als je het in combinatie doet met bacteriën en schimmels, zie je ook werkelijk dat het afgebroken wordt. Dus dat is ook met name interessant. Die potentie ziet ook de Partij van de Arbeid in Provinciale Staten. De PvdA heeft aan het provinciebestuur gevraagd geld vrij te maken voor Zeeuwse onderzoeken naar het biologisch afbreken van PFAS. Wat mij betreft moet dat er ook gewoon komen, want wij zijn natuurlijk als provincie ontzettend de sjaak met die hele PFAS-vervuiling. Dus daar moeten aan alle kanten zoveel mogelijk hulp en middelen worden geboden om te zorgen dat we daar vanaf komen zo snel mogelijk. En ja, ik zou het niet meer dan normaal vinden dat wij ook landelijk onderzoeksgeld krijgen om onderzoek te doen naar hoe PFAS uit het milieu kan worden verwijderd. Volgens Jouke Heringa van de HZ moet nu eerst gekeken worden in hoeverre die methodes uit het buitenland ook in Zeeland werken. Hij roept dan ook op om snel met een verkennend onderzoek te starten. Waarbij we met name ook even de kennisinstellingen in deze regio samenbundelen om de juiste vragen te stellen, het juiste verkennende onderzoek te doen en daar ook een aantal partijen in Nederland die al actief zijn bij te betrekken. Ja, wij zijn tegen wil en dank een PFAS-hotspot in de wereld. Laten we dan ook zorgen dat de kennis die we nodig hebben om die PFAS kwijt te raken, dat we die ook hier in de provincie ontwikkelen. Zeeland kan daarbij aanhaken bij eerdere onderzoeken die al in Nederland zijn gedaan. In Zuid-Holland bijvoorbeeld is al gezocht naar die PFAS-etende bacterie. Die bacterie zelf is niet aangetroffen, maar de resultaten van het onderzoek zijn hoopvol. Het bedrijf dat die onderzoek heeft uitgevoerd staat klaar met een vervolgonderzoek, maar daar is financiering voor nodig. Zeeuwse partijen kunnen daar makkelijk op inspringen. Het is nog de vraag of de provincie daar geld voor over heeft. Het antwoord op die vraag wordt later deze maand verwacht. De voetballers van Hoek zijn begonnen aan de voorbereidingen op het nieuwe seizoen. Op het eigen sportpark Den Hoek trainde de derde divisionist uit Zuid-Vlaanderen. Er waren veel nieuwe gezichten gezien, maar de misschien wel belangrijkste man ontbrak op het trainingsveld. Even waren ze zich bij Hoek weer in het vorige seizoen. Dat toch vooral herinnerd wordt om de vele trainerswisselingen. De huidige trainer, Björn de Neve, zit uitgerekend bij de start van het nieuwe seizoen thuis met corona. Ik moest even lachen. Zo van, het blijft ons een beetje achtervolgen. De vloek van Hoek, hè? De vloek van de trainers misschien wel, ja. Als het al zo moest zijn, dan hoop ik dat we de vloek er dit seizoen kunnen afgooien. Beetje tegenslag. Björn die positief test in de loop van de dag op corona. Mij contacteert en dan ben ik de nummer 2 in lijn. Pieter Ongenaal leidt daarom de training. Op het veld zijn er veel nieuwe gezichten te zien. Silvio Hagen is er één van. De aanvaller kwam over van Goes, dat degradeerde uit de derde divisie. Ik zat lekker in Frankrijk van de week. Maar ik ben iets vroeger naar huis gegaan omdat ik een beetje naar de voorbereiding moet toeleven. En anders was ik nog iets langer aan het strand kunnen liggen. Veel relaxen zat er tijdens de zomerstop niet in voor de spelers van Hoek. Want de Neve mag dan ontbreken bij de eerste training. De trainer drukte de afgelopen weken al flink zijn stempel. Ze hebben allemaal een individueel voorbereidingsprogramma gehad om toch niet koud te moeten starten vandaag. Dat er toch al een activatie is geweest van de spieren en van het lichaam. Zodat we vandaag wel tussen haakjes fitte spelers hebben. Ja, we moesten alles registreren. Dus we moesten even voor het werk moesten we lopen. Soms een half uurtje, 3 kwartier, soms een klein uurtje. Dat moest je dan gaan lopen 4 keer in de week. En dat heb je met heel veel plezier gedaan? Ja, ik vond dat wel iets minder had gekund. Wat zegt het over deze trainer dat hij dat van jullie vraagt? Hij eist enorm veel van zichzelf, denk ik. Het meest van zichzelf. Maar ook heel veel van ons. Ik denk dat dit wel een teken is dat hij ook weer wil dat wij klaar zijn voor de start van de competitie. Dus ik denk niet dat het slecht is. Ik snap wel dat sommige jongens er moeite mee hebben. Het is de vraag of Hoek weer kan meedoen om promotie naar de tweede divisie. De nieuwe selectie telt slechts 6 Zeeuwen en bestaat vooral uit Belgische spelers. We hebben natuurlijk aan kwaliteit ingeboet. Er zijn een aantal jongens vertrokken met veel kwaliteit. Ik denk wel voor de binding met de omgeving dat het goed is dat je Nederlandse jongens hebt. En zeker als je gewoon goede spelers hebt, goede Zeeuwse spelers, die horen gewoon bij ons te spelen. Maar sommige jongens van over de grens, nog nooit zien spelen, nog nooit beelden van gezien of zo. Dus die mogen de komende 6, 7 weken laten zien. Ja, je stelt jezelf natuurlijk altijd op, zeg ik. Ik hoop dat in de voorbereiding met verschillende opstellingen wordt gespeeld. Onder andere met 2 spitsen. Ja, misschien dat ik dan ook laten zien met Steve samen van voor. Op naar een mooi seizoen met hopelijk ook snel voor jullie weer een fitte hoofdtrainer. Ik denk dat die maandag gewoon terug op het trainingsveld gaat staan, de komende maandag. Ja, en een dag nadat de Neve hopelijk terug is, speelt Hoek zijn eerste oefenwedstrijd. Volgende week dinsdag is KV Mechelen onder de 23 jaar dan de tegenstander.
Het was in grote delen van Zeeland een mooie stranddag vandaag, alhoewel sluierbewolking gedurende de dag de overhand kreeg bij maximaal 28 graden. Vannacht neemt de bewolking verder toe en kan er ook nog een drup regen vallen, net als morgenochtend. Maar later breekt de zon door en wordt het koeler dan vandaag. En de dagen erna blijft het kwikschommelen rond de 22 graden. En daarmee zijn we aan het einde van Zeeland Nu van vandaag. Nog een mooie avond en graag tot morgen.